Hallo en welkom bij de PowerLab podcast, een podcast van Init en Brien Lolmen over het Microsoft Power Platform. Van citizen developer tot doorwinterd connoisseur, wij leiden jullie elke eerste woensdag van de maand door de ins en outs van het Power Platform. Mijn naam is Christophe Leysens en bij mij zit onze Power Platform fanboy van het eerste uur, Lennart Verwimp. Dag Lennart. Dag Christophe. Goedemiddag, hoe is het? Goed, goed. En met u? Ja, goed, goed. Augustus is weer bijna gepasseerd. Dus, het was een beetje een tussenmaandje zo voor mij. Ik had zo het gevoel dat alles een beetje stil lag. En, veel mensen met verlof en zo. Ja, klopt, klopt. En het komt nu stilletjes aan, terug op gang. Dus kunnen we er weer in vliegen. Hè? Zeker, zeker. Hoe is de afgelopen maand geweest? Goed. Ja, met de feestdagen en zo. Iets rustiger inderdaad. Ja. Geen verlof meer gehad tussen deze keer en de vorige keer. Ja, kun je elke maand naar Spanje gaan om te surfen, aan het. Maar toch. Heb jij nog veel gefietst? Ja, veel gefietst. Al was het wel warm. Ik heb warme dagen op de fiets gehad. Maar verder, goede vooruitzichten. Want ik vertrek volgende week weer naar de Alpen. Dus kan ik me daar weer uitleven. Voor de laatste keer dit seizoen. Dus we gaan er nog één keer alles uitpersen. Ja, allee. Ja. Lennart, we gaan vandaag eens kijken naar de verschillende kampen die er zijn binnen de Power Apps-wereld. En we gaan de beide kanten eens bij elkaar brengen. En we gaan voor eens en altijd duidelijk maken welke Power App-variant de beste is. De model-driven of de Canvas-app. We gaan eens dieper duiken in de voor- en nadelen van beide varianten. We bekijken een aantal use cases, maar ik denk dat het doel vandaag is, we gaan de ultieme alleskunner zoeken. Mm-hmm. Voordat we daartoe komen, Lennart, weer een maand gepasseerd. Er zijn weer wat nieuwigheden binnen de Power Platform wereld gekomen. Iets dat uw oog heeft gevat. Ja, voornamelijk de formula level error handling, die dan nu in preview is. Ja, voilà, inderdaad. Ja, nu is hem in preview. Het stond al even, dus je kon hem al even aanzetten. Maar nu begint hem klaar te geraken, zal ik zeggen. Hij gaat binnenkort geactiveerd worden. Ja, vertel, wat is het? Het is dus eigenlijk, je hebt een aantal functies, of het is de toevoeging van een aantal functies, waarmee dat je errors kunt gaan handelen. Mm-hmm. Het is veel meer dan dat, maar hetgeen wat je zelf kunt implementeren zijn bijvoorbeeld de functies isError, isblank or error en iferror functions. En ook de app.onerror voor de mensen, voor de citizen developers die niet van code houden, gaat dat misschien een beetje Chinees zijn. Maar voornamelijk de app.onerror is een nuttige voor mij, omdat dat er eigenlijk voor kan zorgen dat de app actie kan ondernemen voordat de errorbalk bovenaan getoond wordt in uw applicatie. Okay, ja. Dus ik heb al een aantal keer gehad dat als er bepaalde gebruikers minder rechten hebben of minder rechten moeten hebben, dat er initieel bij het opvragen van de data direct zo'n rode balk komt bovenaan van we kunnen het niet opvragen, want je hebt geen rechten. Mm-hmm. Terwijl dat geen probleem is, want ik geef ze dan bijvoorbeeld geen toegang tot de schermen waar dat die data in staat. Okay, ja. Maar dat is wel ambetant dat die een error te zien komt, want mensen denken direct dat er iets mis is. Dat iets fout is, ja, klopt. Dus met die functie zou ik in die property zou ik eigenlijk kunnen zorgen dat als die een error er is, dat die dan gecatcht wordt vooraleer dat die balk getoond wordt. En kan ik dat zo ook gaan onderdrukken. Je kunt ook daarin gaan loggen, wat dat ook heel handig is. Dat is dan met de trace-functie. En dan kun je dan naar een database of een SharePoint-lijst of weet ik wel sturen. Ja. Dus dat is zeker wel een handige. De andere is error. Dat zegt eigenlijk al een beetje wat dat gaat doen. Ik heb een vermoeden. Ja, inderdaad. Dat geeft terug of dat er een error is of niet. Is blank or error ook heel handig. Het ga je ook toelaten om lege waarden, dus blank of nul, naar de database terug te schrijven. Okay. Dat is een waar ik nog niet zo lang geleden, een paar weken terug, ook problemen mee had. Dat ik ook niet zo goed wist wat er gebeurde. Dus ik wou eigenlijk in een lijstje een formuliertje
ja, de gebruiker eigenlijk. Het was een lijst met laptops. Mm-hmm. En die laptops moesten toegewezen kunnen worden aan personen. Okay. En die moesten dan ook een MAC-adres krijgen. En dat moest dan in de lijst eigenlijk bijgehouden worden. En het toewijzen ging, maar om het achteraf terug los te koppelen, dus eigenlijk dat wou ik met hetzelfde formulier te doen, gewoon geen gebruiker meer selecteren en dan submitten. Mm-hmm. Maar hij wou dan niet sturen naar de database. Okay. Dus dat leegmaken, ik kon hem niet. Ik vind het nog altijd een beetje raar waarom dat niet kan. Maar met die formula level error handling mm-hmm. aan te zetten, heb je dat wel kunnen oplossen. Dus ja, een beetje een speciale, maar wel zeker gewoon te weten. Nu, als je met dat probleem zit en je komt op voorraad terecht, dan zeggen ze ook wel van, je moet dat gaan aanzetten en dan is het eigenlijk in orde. Ja. Dus ja, zeker een goede een om naar uit te kijken, maar wel iets voor de meer code-first developers, zal ik zeggen. Ja, inderdaad. En ook bij de complexere apps natuurlijk. Ja, want dat kan helpen bij enerzijds troubleshooting van de mensen die de app bouwen, mm-hmm. Maar anderzijds, inderdaad, naar uw eindgebruiker toe kan het iets gebruiksvriendelijke boodschappen gaan weergeven. Wat er gebeurt, of als er iets gebeurt, wat er dan juist gebeurt. Hè. Ja, voilà. Het is in preview, dacht ik. Hè? Ja, inderdaad. Het is nu in preview. Ja. Oké, top. Right. En jij nog exciting news? Heel wat, Lennart, maar eentje dat ik er heb uitgevist, omdat ik er al een tijdje mee aan het spelen ben, is met de Power Platform Build Tools en vooral met de Power Platform CLI. Zonder te technisch te willen gaan, er is een enorme update gebeurd. Enerzijds de Power Platform Build Tools, die dat we kunnen gebruiken in Azure DevOps, waar dat we dus ons ALM-proces kunnen gaan optimaliseren of gaan automatiseren. Dus eigenlijk het hele release management, een app gaan publiceren in een bepaalde omgeving. Daarvoor gebruiken we de Power Platform Build Tools. Die heeft een update gehad. Het belangrijkste wat je daarvan moet weten is dat hij nu gebaseerd is op de Power Platform CLI. Vroeger was het gebaseerd op PowerShell, denk ik. En het resultaat is dat het veel performanter is. Er zijn ook een heel aantal andere acties bijgekomen. Maar daar zal ik nu niet over uitweiden. Maar de Power Platform CLI zelf heeft ook heel wat updates gehad. Ik heb kort genoteerd, het auth-command heeft een aantal updates gekregen. Auth-command is nodig om je te authenticeren naar een bepaalde omgeving. Dus zowel om nieuwe accounts aan te maken, zeg maar, als bestaande te gaan updaten, gebeurt nu iets makkelijker. Er is ook een pak Canvas Create-command gekomen. Vooral bedoeld voor pro-devs. Waarom is dat interessant? We kennen allemaal de custom connectors ondertussen. Stel je hebt een API waar dat Power Platform nog geen connector voor heeft, dan kunnen we onze eigen connector gaan bouwen. Is niet altijd even gebruiksvriendelijk voor de citizen developer of voor de low-code maker die dan niet zo begaan is met technologie, met al die PowerFX-formules bijvoorbeeld. Dus wat kunnen we doen? Eigenlijk dankzij die command een pakketje maken. Er wordt automatisch een Canvas-app gecreëerd. Die custom connector die zit daarin. En gebaseerd op wat die custom connector kan, worden er eigenlijk al schermen gemaakt met de juiste PowerFX-formules in. Zodanig dat een low-code maker die dat niet zo begaan is met de technologie, kan eigenlijk heel eenvoudig starten om zo een app te bouwen en toch een databron aan te spreken die dan niet zo evident is. Dus dat vond ik wel een interessante, naast alle andere updates die er ook zijn rond de CLI. Maar zijn er te veel en net iets te technisch om in detail te bespreken vandaag. Ja, inderdaad. Maar ik vond wel het vernoemen waard. Ja, inderdaad. Zeker wel twee iets technischere. Ja. Maar binnenkort komen er wel weer wat exciting nieuwe technische zaken. Zeker, inderdaad. Lennart, je bent dan wel niet naar Spanje geweest om te betanken, maar heb je deze maand ook een experimentje gelanceerd? En ik zie hier weer van alles liggen op het campus in Mos. Voilà. Dus ik vermoed dat het daar iets mee te maken heeft of producer Jonathan heeft zijn studio niet goed opgeruimd.
Ja, dat is voor als we honger krijgen tussendoor. Dus ik heb wel degelijk... En de deo voor als het te warm wordt in de studio. Kan ik nu al gebruiken. Inderdaad, ja. Goed idee om tijdens een hittegolf ook in die studio hier te gaan zitten. Ja, voilà, inderdaad. Dus een aantal zaken die dat op het eerste gezicht misschien niet echt veel met elkaar te maken hebben. Maar ze hebben met elkaar te maken. Oké. Dat ze bedoeld zijn voor het experiment. Dus voor de mensen die aan het luisteren zijn. Ik heb hier op de Kempische Mostegels een deo, een kinderbueno en een vreemd object. Wat we niet helemaal begrijpen waarschijnlijk. En dan nog een papiertje. Ik ga nu mijn opname starten om in de video te includen. Ja, dus je hebt een app gemaakt die... iets kan doen met de objecten die hier op het Kempis Mos liggen. Voilà, inderdaad. Ja, ja. Dus wat ze eigenlijk gemeen hebben met elkaar is dat ze allemaal een NFC-chip hebben. Okay. Dus dat is dit papiertje hier. Je hebt het misschien ooit al wel eens gezien. Ja. Als je tegen het licht houdt, zie je dat daar zo... Een magnetische strip in zit. Ja. Inderdaad, inderdaad. Dus heel simpel, wat is een NFC-chip? Dat is eigenlijk iets wat dat de meeste smartphones nu kunnen lezen. Mm-hmm. Dus als ik op mijn gsm naar hier de NFC techlaser ga, okay, dan kan ik hier deze chip scannen. Dan krijg ik een pop-up bovenaan naar een website. En dan word ik eigenlijk geforward naar Power Apps. Okay. Dus als je ergens in een of ander magazijn, op een mm-hmm. of ander prikbord... wilt zorgen dat uw medewerkers Power Apps kunnen downloaden, zou je dat met een NFC-chip kunnen doen. Ja, inderdaad. Dan moeten ze dat gewoon scannen, komen ze direct op de applicatie uit. Ja, ja. En dan kun je dat gaan downloaden. Oké. Okay. En zo'n NFC-tag, die kunnen we zelf programmeren of erachter steken wat we zelf willen. Ja, inderdaad. Okay. Dat ga ik later in de demo ook tonen wat dat daar precies in zit. Het programmeren gaat, voor zover ik weet, nog niet met Power Apps, okay, maar het uitlezen wel. Ja. Het programmeren heb ik ook met de eerste, de beste app dat ik daarvoor kon vinden gedaan. En dat was totaal niet moeilijk eigenlijk. Ja. Je kunt daar eigenlijk heel veel in steken. Je kunt daar tekst in steken, je kunt daar een e-mail in steken dat je eigenlijk automatisch naar je e-mail-app gaat. Je mm-hmm. kunt daar een locatie in steken. Okay. Als je die scant, dat je automatisch Google Maps opent. Ah, ja, okay. Contacten, websites, zoals LinkedIn dan bijvoorbeeld. Dus je kunt daar eigenlijk heel veel gaan insteken. Maar om het te gebruiken in Power Apps, mm-hmm. Heb ik ervoor gekozen om het eigenlijk gewoon met tekst te doen. En om er gewoon een ID in te steken, om eigenlijk te zeggen, op basis van ID ga ik eigenlijk metadata opvragen mm-hmm. in Dataverse en op basis daarvan ga ik dan bepaalde acties ondernemen. Ja. Dus om dat eens te tonen, ik ga Power Apps openen en ik ga mijn Power Store applicatie openen. Goeie naam. Ja, voilà. Ja. Op het homescreen zien we Explore the Fun World of NFC. Niet te verwarren met NFT. Weet je wat NFT's zijn? Dat zijn de Bitcoin, de crypto voor bepaalde objecten te gaan kopen. Ja, inderdaad. Ja. Maar daar gaan we het nu niet over hebben. Dat is een volgende aflevering. Ja, inderdaad. Hoe we rijk zijn geworden met NFT's. Ja, inderdaad. En Power Apps. Dus NFC. Voilà, let's go. Dan kom ik meteen op het scherm scan een item. En je ziet hier dat het een shopping cart heeft. Mm-hmm. Als ik dan ga scannen, kan ik mijn Bueno gaan scannen, bijvoorbeeld. Oké. Dan zie ik tech gevonden. Oh, dat gaat vrij snel. Ja, inderdaad. En dan ziet een kinderbueno €1,50. Ja. Dan kan ik ook de deo gaan scannen. Ook heel snel in orde eigenlijk. En dan onderaan kunnen we eigenlijk het totaal gaan zien. Ja. Nu, je denkt misschien, waarom zie ik dit nergens in de winkels? Mm-hmm. En het antwoord is ook al direct duidelijk. Ja. Barcodes zijn in veel gevallen beter dan NFC-tags. Ja. Maar als je bijvoorbeeld in een magazijn werkt mm-hmm. met grote dozen, die geschuurd worden of waar dat mm-hmm. vuil is, of ergens in een of ander riool, of weet ik veel waar dat donker is, mm-hmm. Dan kun je dat, of dan is het vaak makkelijker om met NFC-tags te gaan werken. Okay.
het voordeel van NFC-tags is ook dat ze herprogrammeerbaar zijn. Mm-hmm. Waar dat QR-codes of barcodes natuurlijk niet herprogrammeerbaar zijn. Dan moet je een nieuwe sticker gaan opplakken. Dus dat is een heel klein, simpel voorbeeldje van een winkelkarretje of een winkeltoepassing. Okay. De NFC-tags. Dan heb ik ook in het menuutje een instruction manual scherm. Als ik dan ga scannen wat dit object is, ik zie het ergens liggen en ik weet niet wat het is of hoe ik het moet gebruiken, dan kan ik dat chip op de achterkant gaan scannen en dan krijg ik eigenlijk meteen een foto van het object en ook wat dat het is en hoe ik het moet gebruiken. Nu, de beschrijving komt van een of andere Chinese website die braak vertaald is naar het Engels. Maar er staat dus wel dat het internetkabels kan testen. En dat is dus ook waar dat ding verdient. Voilà. Dus er zijn wel wat mogelijkheden. En hier is dan ook wel handiger om, als je dingen wilt gaan, als je de tech wilt gaan herprogrammeren, dat zou in principe kunnen. Maar omdat ik hier gewoon met ID's werk, kan ik gewoon eigenlijk de gegevens in de database gaan aanpassen, waardoor dat herprogrammeren ook niet direct nodig is ofzo. Voilà. Dus dan ga ik naar het All Items scherm. Dat is eigenlijk gewoon de product database. Hier kan ik de items gaan aanpassen. Voor de cable tester heb ik een producttype van instruction gegeven, description, attachments, dat is gewoon de foto. Ja. Kan ik gaan submitten. Okay. Voor de Bueno geef ik dan ook de prijs mee. En het type is dan store item. Voilà. Dus dat is gewoon een database. Ik kan er ook een nieuwe gaan toevoegen op deze manier. En dan heb ik ook een more info screen. En dat is eigenlijk het debugging scherm, zal ik zeggen. Hier zien we eigenlijk gewoon, als ik een item scan, bijvoorbeeld de Deo hier, wat staat er dan eigenlijk in die tag of wat zit daar precies in? We zien hier dat we bovenaan een identifier hebben van de tag en onderaan hebben we eigenlijk gewoon, het enige wat ik er zelf heb ingestoken is die tekst 3. Dat ID is. Dat is gewoon inderdaad de ID, En op basis daarvan kunnen we dan alles in Dataverse gaan opvragen van die gegevens. Voilà. En dan als allerlaatste heb ik mijn persoonlijke favoriet nog. En dat is het Monday Morning scherm. En daarvoor heb ik deze tech hier apart gehouden. Ik heb die speciaal van mijn nachtkastje gehaald, waar die normaal ligt. Om nu mee te nemen. Benieuwd nu, hè? Benieuwd. Als ik hier scan klik en ik ga de tech scannen, je had gezien dat ik automatisch een e-mail genereer naar u, met als onderwerp afwezig 1608. Ik vond dat ik die mail redelijk vaak binnenkreeg. Dus op maandagmorgen gaat hem automatisch de datum genereren en zeggen, dag Christophe, wegens omstandigheden zal ik vandaag of al zeker deze voormiddag niet kunnen werken. Prachtig, het is echt een inkijk in uw leven. In mijn digitale leven. Inderdaad. En hoe je Power Apps toch kunt personaliseren. Voilà. En uw persoonlijke productiviteit, of in dit geval improductiviteit, kunt optimaliseren. Nu heb ik wel wat prijs gegeven, maar klopt. For science heb ik dat nog gedaan. prachtig. Oké, ik zie dat je helemaal ondergedoppeld bent in de wereld van NFC-tags. Zo'n NFC-tag, Lennart, we kunnen die programmeren, we kunnen die ergens opplakken. Het uitlezen daarvan, is dat ook weer een gewoon componentje binnen Power Apps of moeten we daar iets speciaals voor doen? Nog makkelijker zelfs. Het is een functie. Dus hoe ik het eigenlijk in alle gevallen op mijn gsm heb gedaan, is gewoon set en dan de naam van uw variabele, comma, en dan eigenlijk, ik denk dat de functie read-nfc heet. Alleszins, als je NFC begint te typen, gaat Power Apps wel automatisch geven welke functie het is. En dan steekt je eigenlijk je volledige data van je tag in die variabelen. En kunt je op die manier eigenlijk de informatie gaan opvragen. Dus je krijgt dan een bepaald inhoud terug. Dus in ieder geval de tekst, wat dat dan gewoon de ID is. En dan is het eigenlijk gewoon een
query naar uw database met de filter van de ID. Inderdaad. En, dus waar je zegt inderdaad, als ID gelijk is aan de tekst in mijn, in mijn object, dan geef ik, die wil ik eigenlijk gaan opvragen. En op basis daarvan kun je dan verschillende zaken gaan doen in je applicatie. Oké, okay. Dus eigenlijk heel simpel. Je vindt er ook wel een aantal voorbeeldjes van online voor de mensen die dat ermee willen starten. Dus ja, ik zou zeggen, probeer het zeker eens. De tags zijn ook helemaal niet duur. Als ik een tip kan geven, bestel ze niet op Belgische sites, maar op een site die begint met Ali. de Oosterse... Inderdaad. Daar kun je heel veel tags bestellen voor een paar euro. Oké. En dan kunt je net zoals Lennart je huis volkleven met NFC-tags om allerlei taken te automatiseren met Power Apps. Dat klopt. Ja. Nog een ander voordeel, denk ik nu aan, ten opzichte van gewoon barcodes, is ook de tags kunnen ook versleuteld worden. Ik weet niet hoe dat precies werkt, maar in die app waar ik het mij heb geprogrammeerd, stond bij dat je er eigenlijk dat je ze kon versleutelen. Iets complexer dan gewoon een barcode. Oké, zodat ik dan niet iedereen kan scannen en een automatisch mailtje van zijn afwezigheid naar mij kan sturen. Voilà, inderdaad. Dat is een perfect voorbeeld. Top, heel goed. Je hebt me weer al verbaasd, Lennart, met je creativiteit. Laat ons eens naar het main topic gaan van vandaag. Hè. We gaan eens verder kijken naar Power Apps, naar de twee kampen die we hebben. Kamp Model Driven, kamp Canvas App. We gaan die battle vandaag uitvechten. Kijken welk kamp wint. Het wordt spannend, het wordt Club Brugge Anderlecht, maar dan in Power Platform wereld. We hebben in de ene hoek Team Lennart. Mag ik zeggen Team Canvas App, Lennart? Zeker, ja. De doorwinterde Canvas App developer nogmaals bewezen opstaat met een Canvas App en er waarschijnlijk ook mee gaat slapen. In de andere hoek, ik ga vandaag Team Model Driven App. Ik ga de eer vertegenwoordigen, Lennart, van de Model Driven Apps. We konden niemand vinden die echt graag Model Driven Apps. We hebben lang gezocht, maar helaas. ik moet in alle eerlijkheid bekennen, ik ben in mijn vorige rollen in de Canvas Apps gerold. En ook wel een bepaalde passie voor de Canvas Apps opgebouwd. Sinds kort meer en meer wel met de Model Driven Apps ook betrokken geweest. En ik moet zeggen, ik kan niet zeggen dat ik mijn schip keer, Lennart, maar zou je niet ik heb toch... Zijn, nee, dat... toch niet op camera. ik moet wel zeggen, ik heb echt wel een aantal stevige argumenten die Model Driven Apps naar mijn gevoel toch wel heel belangrijk maken. Alright. En we gaan kijken in hoeverre dat die opwegen tegen wat jij brengt met de Canvas Apps. Laat ons beginnen bij het begin, Lennart, een Canvas App. Jij als Canvas App fan, hoe zou je het uitleggen aan iemand die er niet zo begaan mee is? Dus het is eigenlijk een heel makkelijke manier om eigenlijk de apps te maken die de standaard smartphone app zal ik zeggen. En je kunt ze er laten uitzien zoals elke andere app. Of zoals je zelf wilt. Zonder heel veel moeite. Je hebt een aantal vaste componenten. Images, tekst, input. Die ervoor zorgen dat het heel makkelijk wordt om tekst te tonen. Maar ook tekst te capteren van de gebruiker. En je kunt connecties gaan maken met heel veel databases, waaronder Dataverse, maar ook SharePoint bijvoorbeeld, wat een heel groot voordeel is in veel gevallen. In vergelijking met de Model Driven Apps is de belangrijkste natuurlijk, je kunt het pixel perfect gaan ontwikkelen. Je kunt het heel mooi maken, je kunt het gaan stylen, je kunt met kleurtjes werken, of je kunt het heel saai maken. Ik zou zeggen, je
kunt, het is heel goed om informatie te capteren voor bijvoorbeeld simpele formuliertjes. Mm-hmm. Voor de gebruikers die dat er niet dagelijks mee werken, is het heel goed, omdat het zo duidelijk is. Je kunt het eigenlijk zo duidelijk maken als het moet zijn. Ja. Voilà. In is, dat, het, in het heel kort. Is het per definitie voor een mobiele applicatie bedoeld? Nee, dan niet, inderdaad. Dus je kunt het zowel op PC als op mobiel raadplegen, als op tablet. Ja, oké. En dan vooral heel nauwe focus op UX, UI, dat je erin kunt betrekken en meerdere databronnen, als ik het goed begrijp. Ja, dus, dat klopt. Ja. Ja. Oké. De tegenhanger is dan model-driven app. Vertrekt altijd vanuit de data die in Dataverse zit. In tegenstelling tot een Canvas-app, koppelen met SharePoint-lijsten, kan wel, maar is iets omslachtiger. Bedoeling is, alle data zit in Dataverse en vanuit Dataverse gaan we eigenlijk beginnen om onze app te gaan bouwen. Die app bouwen we aan de hand van componenten, aan de hand van schermen, die kant en klaar in een model-driven app zitten. Altijd gebaseerd op die data. En zo bouwen we dan dashboards. We bouwen verschillende formulieren. We kunnen er ook charts in steken als we iets visueler of iets grafischer willen werken. Het is ideaal voor wat meer complexere business logica. We gaan zelfs een aantal cases bespreken. Maar voor de typische ik scan een kinderbueno, is het misschien minder evident om dat te bouwen in een model-driven app. En we kunnen customiseren in een model-driven app, maar het is eerder beperkter. Ik zou zeggen, het is ook iets complexer. Mm-hmm. Ik denk dat we in een Canvas-app iets sneller het pixel-perfect of het zoals dat we het zelf willen kunnen bouwen als in een model-driven app. Mm-hmm. Dat is denk ik een beetje een samenvatting, de verschillen tussen de twee. Maar wanneer kiezen we nu voor welke variant en in welk scenario? Zijn er specifieke voorbeelden voor een Canvas-app, Lennart, waarbij dat gezegd, no question, het is per definitie, gaan we hier voor een Canvas-app? Ja, dus appjes die dat ik vaak moet maken, soorten appjes die ik vooral of vaak maak, die dikwijls terugkomen, zijn bijvoorbeeld apps om ticketjes te loggen. Mm-hmm. Dus gewoon omdat Canvas-apps heel goed zijn om te raadplegen op mobiel, je kunt ze helemaal customizen, is het voor mensen on the go heel handig vaak om gewoon een formuliertje op hun smartphone te hebben. Ik zie hier ergens een put in de grond in het magazijn. Dat moet opgelost worden. Ik vul daar een ticketje voor in op mijn smartphone, zonder dat ik helemaal naar mijn laptop moet, want tegen dat ik er ben ik het waarschijnlijk al terug vergeten. Ja. Dus ticketjes loggen in heel veel verschillende vormen zien we dat terugkomen. En daar zijn Canvas apps eigenlijk perfect voor. Ja. Ook apps die dat gedisplayed moeten worden op bijvoorbeeld een iPad of een smartphone, zoals ik net al zei. Maar bijvoorbeeld aan het onthaal, als ik ergens zo een iPad op een houder wil zetten, waar dan mensen zich moeten aanmelden, dat ze eigenlijk binnenkomen en direct zien van dat is hier een formuliertje, dat moet ik invullen. Ze zien het voor de eerste keer en ze weten eigenlijk direct waarvoor dat dient. Dat is eigenlijk ook heel goed om te bouwen in Canvas-apps. En dan ook als laatste, denk ik, een app die geïntegreerd moet worden in Teams. Dat is ook heel goed om in Canvas-apps te bouwen, omdat dat super makkelijk is om te integreren in een team natuurlijk. Ja, klopt. Dus vooral de mobiele functionaliteiten die interessant kunnen zijn en dan inderdaad eenvoudige ingaven of snelle ingaven van zaken, dat ook interessant kan zijn. Bij model-driven apps ligt het iets anders. Ik heb daarnet gezegd, het is eigenlijk ideaal voor complexere business logica. Mm-hmm. Dan gaat het vaak om applicaties of apps die dan wel veel ruimer zijn, die dan meer geavanceerdere functionaliteiten nodig hebben of alleszins een veel langer, complexer proces dat erachter zit. Ik ga een beetje kaderen aan de hand van een voorbeeldje. We verhuren fietsen, Lennart. Oké. Volledig toevallig topic. We verhuren fietsen en bij onze fietsen is het natuurlijk belangrijk dat we enerzijds een catalogus hebben van al onze fietsen dat we hebben.
We hebben verschillende types, we hebben koersfietsen, we hebben mountainbikes, we hebben elektrische fietsen. Het is belangrijk dat we natuurlijk ja, weten welke fiets dan waar zich bevindt. We kunnen zelfs zodanig in detail gaan dat we elk componentje van onze fiets mooi kunnen opslaan in onze database. Naast die productenlijst hebben we ook een tabelletje met al onze reservaties, want we willen onze fiets te verhuren natuurlijk. We kunnen ook een tabelletje hebben met onze klanten, wie verhuurt of wie gaat een bepaalde fiets gaan huren. En we kunnen zelfs, ja, laten we zeggen, de onderhoud en herstellingen ook gaan bijhouden in een vierde Dataverse tabelletje. Al die data die zit in Dataverse en aan de hand daarvan kunnen we heel eenvoudig een model-driven app gaan bouwen. We kunnen een mooi dashboard hebben met de fietsen die bijvoorbeeld beschikbaar zijn, met de reservaties van vandaag. En al die zaken kunnen we op, ja, in een aantal klikken eigenlijk, kunnen we gaan samenbrengen op één mooi dashboard of op een aantal schermen. Wanneer wordt het nog interessanter? Wanneer dat er een bepaalde businesslogica achter zit. Bijvoorbeeld, er wordt een fiets gereserveerd. Kunnen we zeggen, ja, heel het proces van een fiets te gaan reserveren, uithuren, terug in ontvangst nemen. Daar komen heel wat stappen bij kijken. Die kunnen we mooi in onze model-driven app ook in dezelfde fases, dezelfde stappen gaan weergeven. Bijvoorbeeld een fiets die gereserveerd is, kan in fase 1 gereserveerd. Komt heel wat informatie in. Wie heeft hem gereserveerd? Welke fiets is er gereserveerd? Welke dag? Heeft die persoon al een voorschot betaald of niet? Dus al die zaken kunnen we daarin steken. Stapje 2 is dan de persoon die gereserveerd heeft, komt de fiets halen. Daar kunnen we een aantal dingen nodig hebben, bijvoorbeeld de identiteitskaart, een foto van nemen of een fotocopie gaan toevoegen, een fiets gaan toekennen. En hetzelfde gebeurt wanneer dat de fiets terug binnengebracht wordt, dus dat is dan stap 3, waarbij dat het voorschot terugbetaald wordt, waarbij dat er een controle wordt gedaan bij de fiets. Zijn er geen reparaties nodig? Is de fiets niet defect? Is er niet mee gevallen of andere zotte toeren mee gedaan? Kan daar allemaal in gelogd worden? En dan stapje 4 is, de reservatie is afgerond en alles is in orde. Al die dingen kunnen we perfect bouwen in een Canvas app ook. Maar er zou iets meer tijd insteken om al die schermen te gaan bouwen. Om al die verschillende stapjes ook nog eens visueel te gaan weergeven. En dat is het grote voordeel van zo'n model-driven app. Het is ja, letterlijk echt bijeen klikken en het scherm is eigenlijk gebouwd. Mm-hmm. Ja, het is voor dat scenario trouwens een heel gedetailleerd scenario. Het gaat plannen om fietsverhuur op te starten. Ik ben constant aan het brainstormen. Nee, want het is dus effectief. Voor zo'n zaken is het wel echt bedoeld, dus ja, daar is het wel wellicht supergoed in ook. Ja, ja, ik ben blij dat je dat zegt op camera. Ja, nu heel uiteenlopende cases, waarbij dat heel duidelijk is. Hè. Mm-hmm. We gaan voor Canvas apps of we gaan voor model-driven apps. Soms is het niet zo afgeleid en dat is vaak een beetje waar de beide kampen elkaar overlappen of raken. Mm-hmm. En dan weet ik uit mijn eigen ervaring, als ik een scenario voorleg, of zo'n scenario voorleg, dat het kamp Canvas app heel snel zegt, perfect voor een Canvas app. En kamp model-driven app heel snel zegt, duidelijk, model-driven app. Laten we eens kijken hoe dat wij die afwegingen doorgaans maken. Mm-hmm. Wanneer dat we in een scenario zitten waarbij dat we zeggen, er zijn bepaalde voordelen bij een Canvas app, er zijn bepaalde voordelen bij een model-driven app, maar welke gebruiken we nu? Mm-hmm. Wat zijn zo zaken, Lennart, waarbij dat we direct in afweging nemen om het een of het andere type van Power App te gaan maken? Mm-hmm. Het eerste waar ik naar zou kijken is het toolpubliek. Mm-hmm. Dus als jij in een bedrijf een applicatie wilt lanceren, gaat je eerst kijken van, wie gaat dat gebruiken en ook hoe vaak gaan ze het gebruiken. Ja. Als dat niet technische mensen zijn of mensen die het niet gewend zijn om met een computer te werken, dus waar alles heel duidelijk voor moet zijn, dan zou ik eerder naar een Canvas app gaan, omdat je daar eigenlijk
Als ze op 3 knoppen moeten drukken, mm-hmm. kun je 3 grote knoppen op dat scherm zetten. Ja. En gewoon zeggen, klik hier als A, klik hier als B. Klopt. Je kunt het eigenlijk super duidelijk gaan maken. Ja. En zeker als het over heel veel gebruikers gaat, stel 2000 gebruikers of zo, die gewoon die 3 dingen moeten kunnen, mm-hmm. Maakt het inderdaad handiger om dan een canvas op te gaan, omdat je het heel visueel kunt maken. Mm-hmm. Ja, inderdaad. Plus ook hoe vaak dat ze het gaan gebruiken, want natuurlijk... Al zijn mensen het niet gewend om met een computer te werken. Als ze dat dagelijks gaan gebruiken, dan gaat het misschien in het begin wat moeilijk zijn, maar ze gaan het wel leren. Mm-hmm. En dan kun je in principe ook wel een model-driven app gaan geven. Maar als ze het niet vaak gebruiken, mm-hmm. Stel ze hebben die applicatie heel weinig nodig en tegen dat ze het eigenlijk terug nodig hebben, moeten ze weer terug gaan kijken van hoe zit dat hier weer, waar moest ik weer op gaan klikken en zo. Ja. Dat maakt het heel moeilijk. Okay. Dus... Als het echt duidelijk moet zijn voor iedereen, dan zou ik eerder een Canvas-app gaan maken. Ja, oké. Okay. Ook UX is iets, mm-hmm. Iets waar de rekening mee gehouden moet worden voor de afweging te maken. Binnen een model-driven app heb je natuurlijk nog altijd wel vrijheid, mm-hmm. maar bij een Canvas-app kun je echt alles specifiek... Ja, een nadeel dat je alles specifiek moet gaan bouwen. Maar dat is ook een voordeel, omdat je natuurlijk kunt het perfect gaan maken zoals dat je wilt. Ja. Je kunt gaan zeggen van, kijk, hier heb je dat knopje voor naar dat menu te gaan. Mm-hmm. Dan kun je zo naar dat scherm gaan. Ja. Of als je hierop klikt, ga je automatisch verder naar dat scherm en dat ziet er dan zo uit. Mm-hmm. Dat is ook een andere waar dat een Canvas-app een groot voordeel kan spelen. Ja, inderdaad. Ik denk dat daar bij model-driven apps heb je naar UX zwaaien. Best wel wat knoppen die er staan. Oké, je kunt dan een deel wel verbergen die dan niet nodig zijn. Maar het is vaak wel een veel rijkere ervaring voor een gebruiker, waar dat ze inkomen, waar dat ze heel wat dingen zien. Mm-hmm. Waar dat misschien inderdaad van de eerste oogopslag niet zo evident is om te weten van, wacht, hoe moet ik hier nu juist een reservatie van de fiets gaan toevoegen? Of hoe moet ik een lopende reservatie gaan afsluiten of de fiets terug gaan nemen of zo? Wat maakt dat we heel vaak tot trainingen en dergelijke komen voor de mensen die daarmee moeten werken? Mm-hmm. Als dat een klein publiek is, dat is uiteraard niet erg. Maar zoals ik daarnet zei, 2000 gebruikers. Als je die allemaal moet gaan opleiden om met die model-driven app te gaan werken, is misschien niet zo interessant. Ja, voilà, inderdaad. Plus ook, als je veel schermen, zoals jij eigenlijk net al hebt gezegd, bij veel schermen, veel dataweergave, of echt een complexere datamodel, zal ik zeggen, dan is een model-driven app eigenlijk perfect. Dan denk ik ook in de Canvas-app dat je serieus kunt zweten. Eén, om het eigenlijk na te bouwen, want in de model-driven app is het allemaal vrij standaard. Mm-hmm. Daar kun je het allemaal samen gaan klikken. In de Canvas-app moet je het zelf gaan bouwen. Wat dat al veel moeilijker is en veel meer tijd in beslag gaan nemen. Plus ook, als er later dan iets verandert, dan moet je het ook allemaal terug gaan, een beetje reverse engineeren half, om het dan anders terug te gaan bouwen en zo. Dus naar onderhoud is het ook wel een beetje een hel om het allemaal te gaan custom bouwen. Dus model-driven app heeft daar ook wel zeker zijn voordelen. Ja, en dan, want je werkt dan met heel veel data. Stel, je zou die toch nog in een Canvas-app gaan duwen, dan heb je nog altijd responsief gegeven. Mm. Als je dan ook nog eens wilt dat je Canvas-app responsief wordt, dan moet je al die hoeveelheid aan data, die lijnen en lijnen aan dingen die getoond worden, ook nog eens mobiel of mobile-friendly gaan weergeven. Dan ben je gewoon heel veel tijd kwijt, denk ik. Zelfs jij, Lennart, die supersnel die dingen bouwt, denk ik dat je nog altijd heel veel tijd kwijt bent. Mm-hmm. En een model-driven app, zoals gezegd, geeft dat gewoon heel goed weer, heel overzichtelijk weer. Is ook standaard responsief, dus ook al bouwt je een zotte dashboard met wat charts en wat dan ook. Het is op een mobiele schermen altijd mooi zichtbaar. Dus ik denk dat ook een extra voordeel is. En ik denk sowieso, als je veel data moet gaan weergeven, of zo in die typische case management scenario's, zoals daarnet. Ik heb heel wat verschillende stapjes dat ik moet doorlopen voordat één reservatie nog maar afgerond is.
denk ik dat het bijna een no-brainer wordt om de model-driven app te gaan gebruiken. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Maar er is ook een tussenweg mogelijk, zoals dat wij ook al voor een van onze klanten hebben geïmplementeerd. Je kunt een mix gaan maken. Mm-hmm. Dus in model-driven apps kun je eigenlijk pages gaan toevoegen waar dat dan eigenlijk de Canvas-app in zit. Klopt. In dat specifieke scenario moesten we op basis van een serienummer een connectie gaan maken met een API om data te gaan ophalen. En die moest dan eigenlijk in een Canvas-app hebben we het ingestoken, in een pagina. Hebben we die data gaan tonen en kon die dan eigenlijk bewerkt worden en dan ook terug opgeslagen worden. Dus als gezegd, we hebben een model-driven app, maar voor deze toepassing zou het toch wel goed zijn als dat er een beetje mooier niet per se, maar als het er duidelijker uitziet of het moet speciaal specifiek dit formaat hebben, dan heb je daar de optie om met een Canvas-app te gaan werken, om de Canvas-app te gaan integreren. Ja, inderdaad. Wat dat dan misschien inderdaad het scenario opvangt van die 2000 gebruikers die dan gewoon 3 knoppen nodig hebben. Je zou die wel naar die model-driven app kunnen sturen, maar daar 1 pagina maken voor hun met die Canvas-app op. Mm-hmm. En dan hebben ze de 3 knoppen. En dan hebben ze misschien niet alle 2000 een opleiding nodig om al die andere zaken ook te kunnen. Ja. Misschien zijn al die andere zaken gewoon nuttig voor 20, 25 personen ergens in een back-office. En kun je die inderdaad trainen om je volledige app te gebruiken. Maar dat kan inderdaad een goede tussenoplossing zijn. Ander voorbeeldje is bijvoorbeeld bij onze fietsreservatie. We hebben gezegd, een keer dat de persoon of de klant onze fiets komt ophalen, moeten we een fotocopie van zijn identiteitskaart hebben. We kunnen dat stukje ook perfect in een Canvas-app gaan steken. Dat we heel het beheer achterliggend wel doen vanuit onze model-driven app. Maar de persoon die daar verantwoordelijk is voor die fietsen te geven en terug te ontvangen, kan met zijn mobiele Canvas-app, met zijn smartphone, kan snel foto's nemen van de fiets, kan bewaard worden in Dataverse. En in die model-driven app wordt dat ook weer gewoon getoond. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Dus dat is inderdaad nuttig. Dus het is niet altijd ofwel het ene ofwel het andere. Maar we kunnen ook wel een combinatie doen, een beetje afhankelijk van het scenario dan. Ja, oké. Is dat dan een beetje de conclusie die we kunnen nemen, Lennart? Dat het is, beide zijn valabele opties. De keuze hangt dan eerder af van enerzijds complexiteit van het businessproces. Als we heel uitgebreid gaan, misschien eerder naar model-driven apps gaan kijken. En ook naar de vereiste functionaliteiten die er zijn. Waarbij dat ik dan denk aan het mobiele gegeven. Dus een mobiele functionaliteit. Of wanneer dat er meer maatwerk vereist is, dat we misschien eerder naar Canvas apps moeten gaan kijken. Ja, inderdaad. Ja. Los daarvan moeten we ook kijken naar waar wilt de gebruiker of de klant of de stakeholders naartoe met die app? Moeten we bepaalde zaken in gedachten houden op lange termijn? Ik denk naar schaalbaarheid toe, dat als je een applicatie of een nieuwe toepassing gaat implementeren, dat je er altijd over moet nadenken, waar gaat dat project naartoe? Ja. Plus ook, zoals we eigenlijk net al hebben gezegd, als je met een complex datamodel zit, dan gaat je vaak beter naar een model-driven app kijken. Mm-hmm. En dan kun je eigenlijk de Canvas-app al laten vallen. Als er bepaalde functionaliteiten in de toekomst kunnen bijkomen, zoals bijvoorbeeld de AI-builder-componenten, die dat standaard in Canvas-app zitten, dan moet je daar natuurlijk wel mee rekening aan houden, want anders kun je achteraf alles nog eens terug gaan ombouwen. Ja, omdat je dan die component eigenlijk bij model-driven apps niet hebt. Ja. Dus het zijn zeker dingen om rekening mee te houden. Ik denk vanuit mijn standpunt vaak van, kan ik het bouwen in de Canvas-app?
of hoeveel zin heb ik om het te bouwen in de Canvas app. Ja, ja. Als ik niet veel zin heb om het te bouwen omdat het zo complex is, dan is dat voor mij vaak een teken van bouw het toch maar in de maak er toch maar een model-driven app van. Ja. Maar dan, ja, het is inderdaad nog altijd als antwoord, it depends. Je hebt vaak beide opties, maar als je twijfelt om het te gaan bouwen in een model-driven app, of als je eerder neigt naar een model-driven app, is het, denk ik, naar schaalbaarheid toe vaak ook een goed idee om dat te doen. Want vaak wordt je applicatie wel groter dan dat je initieel verwacht. Ja, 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 klopt, klopt, inderdaad. Ja, en ik denk dat we ook daar met een kritisch oog naar bepaalde requirements kunnen kijken. Hè. Wanneer dat de vraag komt, ja, we hebben een app nodig om dit hier te gaan doen en dit zijn de belangrijkste punten dat we zeker moeten hebben in die app, dat we dat ook wel een beetje challengen. Ik denk dan bijvoorbeeld aan, stel we hebben een in ons geavanceerd scenario, onze business logica die heel complex is, heel wat verschillende stappen, waarbij dat vanuit onze technische hoek we direct zouden kiezen voor een model-driven app. Maar de klant zegt toch van, nee, UX UI is super belangrijk voor ons en dat moet er allemaal uitzien zoals onze website of zoals weet ik veel wat. Dat we dan ook wel de juiste adviezen moeten durven geven en durven zeggen van, ja, het is gewoon zo'n, de complexiteit gaat zodanig omhoog, moesten we dat bouwen in Canvas apps, dat daar gewoon niet de juiste keuze is, inderdaad, naar schaalbaarheid toe. En ook gewoon naar tijdsinvesteringen. Ja, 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 inderdaad. Ja, het is als een klant zou vragen van, ja, eigenlijk is alles wat we willen veel makkelijker in een model-driven app. Maar dan kunnen we ons logootje niet op die plaatsen. Ja, of kunnen we dat niet in verschillende kleurtjes maken. Ja. Dan is het inderdaad wel aan ons om te zeggen van, of te adviseren om toch met een model-driven app te gaan. En dan de kleurtjes of het logo te laten vallen, inderdaad. Ja, ja, klopt, klopt, inderdaad. Ja. Oké. Okay. Dus ik denk dat we daarbij wel kunnen concluderen. Canvas apps, als ik het samenvat. Interessant voor makkelijke data-ingave, eenvoudige formuliertjes. Het mobiele gegeven ook interessant. UX UI, sky is the limit. Dat heb je al meermaals bewezen, Lennart. Model-driven apps, wanneer interessant? Ja, vooral bij die complexere businessprocessen. Waarbij dat, we heel snel die schermen kunnen gaan bouwen. Denk ook aan de mix. Hè. Niet enkel het een of het ander, maar het is een of, of het is niet altijd een of-verhaal, maar de combinatie kan ook. Ik heb daar ook het, het consultant antwoord bij uitstek gehoord. It depends. Dus ik denk dat we dan moeten besluiten met een gelijkspel vandaag, Lennart. Dat we geen winnaar hebben, dat de combinatie hun misschien nog sterker maakt dan dat ze op zichzelf werken. Maar dat het vooral belangrijk is om de juiste dingen in overweging te houden en zo de keuze te maken. En niet vanuit waar ons hart ligt de keuze te maken, maar eerder wel overwogen. Ben ik dat niet vergeten, Lennart? Dat lijkt mij een zeer complete samenvatting. Oké, top. Dan zit het er weer op voor vandaag. Volgende maand hebben we ons jubileum. 12e aflevering, dat betekent dat we een jaar bezig zijn, Lennart. Zijn de slingers en het vuurwerk al besteld? Zeker en vast. Ja. De tijd vliegt als je power-ups maakt. Absoluut, absoluut. Al het jaar gepasseerd. We gaan ook iets specialer, iets anders doen dan dat we anders doen, dan dat we al 11 afleveringen hebben gedaan. Dus een kleine teaser voor de kijkers en de luisteraars van onze 12e aflevering volgende maand. In de tussentijd, Lennart, zou ik zeggen, bouw zeker verder met creatieve dingen. Ik ben benieuwd wat er volgende maand weer op uw campus en mostegels komen te liggen. Ik ga sowieso al de deo gebruiken, zo dadelijk. Dus.
Maar dan bedank ik u weer, Lennart, om mij weer te vergezellen hier in onze studio voor uw inzichten, om mij dingen weer bij te brengen en voor uw fantastische experimentjes. En dan zien we elkaar volgende maand terug. Dit was de PowerLab podcast, een podcast van Innetumbril Lohmen over het Microsoft Power Platform. Bedankt om te luisteren. Vergeet niet te abonneren op je favoriete podcastplatform. En bezoek rillomen.com/powerlab voor alle resources en links die we tijdens de aflevering hebben besproken. Heb je zelf ook vragen rond het Power Platform of wil je een specifiek onderwerp aan bod laten komen? Vul dan het formulier in op de website of stuur een mailtje naar powerlab@rillomen.com. En wie weet bespreken we binnenkort jouw suggestie. In de tussentijd experimenteren wij lustig verder en horen we jullie heel graag volgende maand terug. Tot dan!